Jullie mogen daar wel, als jullie willen, flyers uitdelen. Gaan we doen. Dan ga ik hier de markt over en aan de mensen. De campagnes voor de steerteverkiezingen beginnen heel iets meer op gang te komen. Zo flyert listloeker Sander de Rauwe van het CDA joet in zijn wemplak Bolzert. Een aantal landelijke politici willen heel graag dat het landelijke verkiezingen worden. Onder andere de premier, die zegt het is een referendum. Maar als CDA zeggen we heel duidelijk, het zijn wat ons betreft regionale en lokale verkiezingen. Als CDA zijn we ook altijd heel sterk in de regio, ook hier in Friesland. Ja, niet daar voor de Granus. Ik heb boven de Granus. Ook niet CDA. Maar dit is wel een mooie actie, toch? Zet mij achter de graniums. En dan krijg je er... Dat ken je hem niet, of wel? Nee. Wij laten ons niet omkopen. Nee, dat is zo. Bij de FNP komen alle Frieske oudierlings bij elkaar om de hele campagne nog even goed terug te nemen. Zet hem op en dan geven we op 18 maart wij de grootste partij van Friesland. Dank u wel. Maakt het juist voor de FNP het net extra dreig, omdat een heel soort mensen toch wel landelijk stemmen zullen en de BM net echt goed te zien. Hij hem daar toch extra werk te verjochten? Nee, juist net. Want wij merken dat een heel soort mensen het mooi zien is binnen. Dat dit verkiezingen binnen, die door de provincie gaan en net over een referendum over het kabinet. En we zorgen bij de gemeenteraadsverkiezingen dat een heel soort mensen op lokale en regionale partijen gestemd hebben, krijgen als de FNP. Dus we denken dat de mensen heel goed het boodschap begrijpen zullen dat het gaat om het bestuur bij Jomenhoeken en net om het bestuur in Den Haag. In Friesland doen 14 partijen mee onder steerteverkiezingen die op woensdag 8 maart houden worden. Dan binnen ook de wetenschapsverkiezingen.